September, maandag. Mam vond het vast een goed idee van zichzelf dat ze me vorig jaar in dat logboek liet schrijven. Want ze heeft er dit jaar opnieuw eentje voor me gekocht. Maar ik zei toen al, als de een of andere klojo mij met een boek ziet rondlopen waar het dagboek op staat, krijgt hij wel het verkeerde idee. En dat gebeurde vandaag dan ook. Nu Rick weet dat ik een nieuw logboek heb, moet ik het wel achter slot en grendel houden. Een paar weken geleden heeft Rick mijn vorige logboek te pakken gekregen en dat was een regelrechte ramp. Daar zou ik nog een heleboel over kunnen vertellen, maar ook zonder Rick was mijn zomer al goed waardeloos. Wij zijn deze zomer niet op vakantie geweest en hebben ook niks leuks gedaan. Dat kwam allemaal door pap. Ik moest van pap weer bij het zwemteam en hij wilde zeker weten dat ik dit jaar geen wedstrijd zou missen. Pap heeft het in zijn hoofd gehaald dat ik voorbestemd ben om een groot zwemmer te worden. En daarom moet ik elke zomer bij het zwemteam. Bij mijn eerste zwemwedstrijd, een paar jaar geleden, had pap me verteld dat ik het water in moest duiken en er als een gek vandoor moest zwemmen, zodra de scheidsrechter het startschot loste. Hij zei er niet bij dat het startpistool alleen losse vlodders afschoot. Ik was dus meer bezig met de kogel en waar die terecht zou komen, dan met naar de andere kant van het bad zwemmen. Maar ook toen pap het hele begrip startpistool aan me had uitgelegd, bleef ik de slechtste zwemmer van het team. Ik won tijdens het prijsdiner aan het eind van de zomer trouwens wel de beker in de categorie meest vooruit gegaan. Maar dat kwam alleen maar omdat er een verschil van 10 minuten zat tussen mijn eerste en mijn laatste wedstrijd. Dus pap zou nog wel verwachten dat ik mijn talent ooit ga waarmaken. Het zwemteam was eigenlijk in veel opzichten nog erger dan de brugklas. Ten eerste moesten we elke ochtend om 7:30 in het zwembad zijn en het water was ijskoud. Ten tweede werden we allemaal in 2 banen gepropt, zodat ik altijd iemand in mijn nek had die er langs wou. We konden maar 2 banen gebruiken, omdat er tegelijkertijd met de zwemtraining ook een les aquarobics werd gegeven. Ik heb zelfs geprobeerd om pap zover te krijgen dat ik aquarobics mocht in plaats van wedstrijdzwemmen. Maar dat vond hij geen fijn plan. Deze zomer mochten we van de coach voor het eerst zwemshorts dragen, in plaats van die kleine zwembroekjes. Maar mam zei dat er niks mis mee was met de oude zwembroek van Rick. Je vrienden zullen jaloers zijn omdat jij zo snel bent. Na de zwemtraining haalde Rick me dan op in het busje van zijn band. Mam had het idioot idee dat Rick en ik minder ruzie zouden maken als we elke dag samen naar huis reden. Een beetje quality time zou ons goed doen, zei ze. Maar nee, het maakte alles alleen maar erger. Rick was altijd een half uur te laat en ik mocht niet voorin zitten. Dat busje is minstens 15 jaar oud, maar hij beweerde dat ik geloof zijn autostoel zou aanvreten. Dus ik moest achterin zitten. Er zitten geen stoelen achter in het busje, dus ik moest me tussen alle apparatuur van de band inwurmen. En iedere keer dat de bus stopte, moest ik maar hopen dat de drums van Rick me niet zouden onthoofden.